Dit is Papa Alpha 0 Echo Tango Echo voor de Daily Minutes met een nieuwsupdate voor vandaag. 31 december 2015. Dit is het bulletin van donderdag, Oudjaarsdag. Vanwege Oudjaarsdag vandaag een wat kortere uitzending zonder Contestia. Wel is er een plaatje in SSTV BW12 en er zijn een paar woorden in Mosse. Want je mag met Mosse oefenen, hoe kort ook, eigenlijk geen dag overslaan. Allereerst heeft het ministerie van Economische Zaken een consultatie bekendgemaakt van onder andere haar voornemen om de middengolf open te stellen voor zenders van rond de 100 watt. Van het eerdere voornemen om lage vermogens helemaal vrij te stellen is in de consultatie niets meer te vinden. Maar het gaat om een vereenvoudigde manier van uitzenden voor onder andere lokale sportverenigingen en vergelijkbare organisaties zonder een dure verplichting voor uitrol van DAB+. De nieuwe Rassies is een paar dagen geleden uitgekomen. Het is een van de leukste tijdschriften over zelfbouw. En hij is nog gratis ook te downloaden via pi4raz.nl. Dus www.papaindia4romeoalfazulu.nl. Op ERRL.org onder andere het bericht dat vanaf 1 januari de laatste middengolfomroepzender in zowel Duitsland als Frankrijk voortaan zal zwijgen. Straight Key Nacht. Nee, hoe zeg je dat? Straight Key Night. De nacht van de ouderwetse hakbloksleutel, zeg maar, is een traditie met nieuwjaar. Straight Key Night loopt 24 uur lang van 0000 UTC in de CW-gedeelte van alle korte golfbanden. Tegelijk houdt Amsat haar eigen Straight Key Night via satellieten. Iedereen wordt aangemoedigd om via de seinsleutel te ragtumen, dus ouderwets te leuteren. Liefst met een ouderwetse handsleutel, maar een keer is niet verboden. Ja, tot slot, om het niet een hele saaie uitzending te maken, nog een kort niet-amateurverhaal. De Scowcroft Award. Wie zegt dat politici geen gevoel voor humor hebben, die zit er in een aantal gevallen toch flink naast. Neem bijvoorbeeld het Scowcroft Award, genoemd naar Brent Scowcroft. Scowcroft is een gepensioneerde luchtmachtofficier en hij diende als veiligheidsadviseur onder andere onder de presidenten Ford en George Bush senior. Scowcroft was de inspiratie en naamgever van een speciale presidentiële onderscheiding naar aanleiding van een bijzondere eigenschap. De award is ingesteld tijdens de regeerperiode van president Bush. Volgens minister van Defensie onder Bush Jr. en Obama, Robert Gates, wordt de award gegeven aan de functionaris die het meest ostentatief in slaap valt tijdens een vergadering met de president. Daarmee wordt tegelijk ook aangegeven dat zoiets dus geen uitzondering is. De president beoordeelt eventuele kandidaten voor het award volgens 3 criteria. 1. Tijdsduur. Hoe lang heeft de kandidaat geslapen? 2. Hoe diep heeft de kandidaat geslapen? Extra punten worden gegeven als er wordt gesnurkt. 3. De kwaliteit van het wakker worden. Gingen de ogen rustigjes open waarna de kandidaat gewoon weer aan de vergadering deelnam? Of ging het wakker worden met een schok? Of werd er zelfs iets warms gemorst toen dat gebeurde? Toenmalig president Bush senior meldde dat het award extra punten toekent voor hem of haar die vooral totaal van de wereld is. De ogen strak gesloten en dat midden in een vergadering. In alle eerlijkheid wordt daarnaast een hoop punten gegeven voor stevig slapen terwijl iedereen om je heen verder druk aan het werk is. De award is genoemd naar Scowcroft omdat hij een reputatie had dat hem dit zodanig vaak overkwam dat het een running gag werd. Een telkens terugkerend grappig moment. Een foto van de slapende Scowcroft in het presidentiële vliegtuig in 1989 is te vinden op pa0ete.nl. Iedereen een heel fijne jaarwisseling gewenst. En mocht je naar de ochtendherhaling luisteren, dan een heel goed en gelukkig nieuwjaar gewenst. Frohes neues Jahr. Happy New Year. Heureuse nouvelle année. Shinnihao. S novom godom. Akemashite omedetou gozaimasu. Heel gelukkig nieuwjaar. Kom maar op met die oliebollen. Die jij gehaald hebt.
Wie? Ik?